Het openluchtspel van dit jaar is de zuivering. En dat gaat over 3 jongens die op zoek gaan naar een schat in het Amerika van de jaren 30. En op die zoektocht ontmoeten ze vreemde figuren en ze komen in allerhande situaties terecht die hun eigenlijk van het pad afbrengen. Maar ja, uiteindelijk vinden ze toch de schat die ze zoeken, alleen het is niet de schat die ze van oorsprong dachten te vinden. Hoe zijn jullie bekend geraakt met het Meerskipsfonds? Nou, ik was op het spoor van een andere subsidie van de gemeente Leeuwarden. Een cultuurpot hebben die. Alleen er zit niet zo heel veel in. Toen zei de betreffende ambtenaar daar, je moet eens gaan buurten, gaan shoppen bij het Meerskipsfonds. Dus daar een aanvraag ingediend met het projectplan. Ja, en daar werd hij heel snel gehonoreerd. Hij was heel enthousiast over onze aanvraag. Hoeveel tijd ging er over dat hele proces heen? Nou, dit was echt de snelste die we hadden. Ik heb hem ingediend en volgens mij hadden we binnen een week een enthousiaste reactie. En binnen, ik denk, 3-4 weken is hij al besproken in de commissie die de verzoeken beoordeelt. En hadden we officieus al een bevestiging. En het geld is ook al binnen. Dus het is echt een hele snelle, vlotte procedure. Wat heeft het fonds bijgedragen aan het Ivanov-spel? Het fonds heeft bijgedragen eigenlijk, ja, dat er verschillende dingen gewoon mogelijk zijn gemaakt. Dit is een braakliggend terrein. Alles moest hier nog gebeuren. Ja, en door het fonds hebben we de kans gekregen om eigenlijk alles hier naar de locatie toe te kunnen brengen. Als je het hebt over Meerskipsfonds, dit is echt een Meerskipsfonds product in optima forma. Met elkaar, door elkaar en voor elkaar in het dorp.